Voor een moord en een poging tot moord bij Rittem is 27,5 jaar cel geëist. Bij de moord kwam de 28-jarige Ricardo uit Goes om het leven en raakte een andere man zwaar gewond. Verslaggever Mercy Kamermans praat ons zo bij over het verloop van de rechtszitting van vandaag. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwse voetbalclubs mogen dromen over miljoenen. En Bob kiest al 24 uur het ruime sop. Goedenavond. Het Openbaar Ministerie heeft een gevangenisstraf van 27,5 jaar geëist tegen een 34-jarige man uit Vlaardingen voor de moord op Ricardo uit Goes en een poging tot moord op een 51-jarige man uit Mexico. De verdachte ontkent alle betrokkenheid bij de liquidatie op een landweggetje bij Rittem. Zijn advocaat pleit dan ook voor vrijspraak. We gaan naar Breda, want daar staat verslaggever Mercy Kamermans, die de zitting voor ons heeft gevolgd. Ja, Mercy, 27,5 jaar, dat is een forse eis. Ja, dat komt een beetje omdat het OM niet spreekt van zomaar een moord en een poging tot moord, maar van een kille liquidatie. En dat werkt echt strafverzwarend. Als je kijkt hoe Ricardo is overleden, hij is van dichtbij beschoten in zijn borst en hals. En de Mexicaanse man heeft ook meerdere kogels in zijn lichaam en hij heeft het gewoon ternauwernood overleefd. En dat is eigenlijk een wonder. Laten we nog even kijken wat er die dag precies gebeurde. Op donderdagmiddag 5 september 2024 krijgt de politie meerdere meldingen binnen dat er geschoten zou zijn aan de Vizodeweg bij Rittem. Als ze gaan kijken blijkt het inderdaad om een schietpartij te gaan. Ze treffen de overleden Ricardo uit Goes aan en de hevig bloedende Mexicaan. Het is de politie vrij snel duidelijk dat het om een conflict in het drugsmilieu gaat. In de telefoons van Ricardo en de Mexicaan worden chatberichten gevonden die daarop wijzen. Na een half jaar worden er 2 mannen aangehouden. De zaak tegen 1 van hen is geseponeerd wegens gebrek aan bewijs. En dus staat alleen de man uit Vlaardingen terecht voor de moord op Ricardo en een poging tot moord op de Mexicaanse man. Ja, Mercy, wat voor man is die verdachte uit Vlaardingen nou eigenlijk? Nou, je zou wel kunnen zeggen dat het niet echt een lievertje is. Hij heeft een behoorlijk strafblad. Daarnaast had hij eigenlijk geen echt werk. Hij verbleef heel vaak in Mexico bij een vriend van hem. Dat is overigens een drugscrimineel die inmiddels is doodgeschoten. Daarnaast vertelde hij zelf dat hij veel snoof en dat hij ook regelmatig alcohol gebruikte. Ja, al met al niet echt een alledaags type. Ja, maar tegelijkertijd een levensstijl zegt natuurlijk niks over betrokkenheid bij deze moord. Nee, dat is helemaal waar en dat zegt de man dus zelf ook en ook zijn advocaat. Ja, zij vinden eigenlijk dat er onvoldoende bewijs is. Er zijn wel wat bewijzen. Zo is er bijvoorbeeld DNA van de verdachte op een wapen gevonden wat gebruikt is. Maar ja, zegt de verdediging, er zit ook DNA op van andere mensen. En dat geldt ook voor herkenning bij opsporing verzocht van de verdachte. Ja, dat zou dan niet zozeer komen dat ze hem echt herkenden, maar dat zou al een beetje gevoed zijn door mediaberichten en roddels. Ja, dat is het woord van de verdediging, maar het OM ziet dus wel voldoende bewijs voor vervolging. Ja, en die voeren natuurlijk ook een beetje dezelfde dingen aan. Waaronder natuurlijk dat DNA op het wapen. Maar ook het feit dat hij op 3 september vanuit Mexico op Zaventem landde in België. En op 5 september in de avond alweer er vandoor ging, opnieuw naar Mexico. En hij heeft niet echt een sluitend alibi wat hij nou die 5 september overdag heeft gedaan. Ja, nog even terug naar die zitting. Bij dit soort zaken heeft de familie of nabestaanden altijd de mogelijkheid om gebruik te maken van hun spreekrecht. Is daar nog gebruik van gemaakt vandaag? Ja, zeker. De moeder en de stiefvader van Ricardo hebben daar gebruik van gemaakt. Dat was zeer emotioneel. Ricardo wordt gewoon ontzettend gemist door familie en vrienden. En wat ook nog wel iets heel bijzonders is, wat vandaag ook wel duidelijk werd tijdens de zitting, is dat Ricardo eigenlijk al wel een beetje voelde aankomen dat het wel eens mis zou kunnen gaan bij die afspraak op dat landweggetje in Rittem. Zo had hij tegen iemand gezegd wat er met zijn sieraden gebeuren moest, mocht hij overlijden. Die moesten naar zijn moeder. En ook heeft hij tegen iemand gezegd, ik ben even pleiten en als je niks meer hoort, ben ik slapen. En ja, slapen is in de criminele wereld een ander woord voor dood. Nou, Mercy, dank je wel. En de rechtbank in Breda doet op 9 juli uitspraak. En dat is door de omvang van het dossier later dan gebruikelijk.
De provincie heeft 2 grote parkeerplaatsen op het oog om tijdens de afsluiting van de Westerschelde-tunnel te gebruiken. Het gaat om een terrein in het Sloeggebied bij Vlissingen en om een terrein in de Koelgorspolder bij Terneuzen. Vanaf die terreinen kunnen reizigers vanuit hun auto overstappen naar een van de pendelbussen die door de tunnel gaan rijden. Of juist vanuit een van die bussen overstappen naar andere bussen, flexvervoer of collectief vervoer om zich verder in de provincie te verplaatsen. Een meerderheid van de gemeenteraad van Sluis wil dat het besluit over de sluiting van de brandweerkazerne van Katzand wordt uitgesteld. De sluiting stond gisteren op de agenda van een commissievergadering. Volgens de veiligheidsregio is het niet veilig om de kazerne open te houden, zowel voor inwoners als voor de brandweervrijwilligers. De kazerne moet sluiten vanwege een tekort aan vrijwilligers. De gemeenteraad neemt op 10 juli een definitief besluit over de toekomst van de kazerne. En ja, je moet het maar kunnen en vooral ook willen. 24 uur lang windsurfen. Maar Bob van den Burgt doet het. Sinds gistermiddag is hij op het Grevelingenmeer bezig met het verbreken van het wereldrecord windsurfen. In totaal wil hij 800 kilometer surfen. Niet voor niets. Hij doet dit om aandacht te vragen en geld in te zamelen voor kinderen met een spierziekte. En hoewel ze bewonderend toekijken, moeten mensen langs de kant er niet aan denken zo lang op een surfplank te staan. Ik ga het hem niet nadoen. Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Nee, dat lijkt mij persoonlijk echt niet te doen. Dus ik vind het heel knap dat hij het doet. Ja, ik ben niet zo'n pro, maar na een uur ben ik al eventjes toe aan de rustpauze. Dus 24 uur lijkt voor mij echt heftig. Zoals Bob kan ik niet hoor. Nee, dat gaat niet worden. Maar gaaf dat hij het doet. Ja. Ja, en inmiddels loopt die recordpoging op zijn einde daar op het Grevelingenmeer. Hoogste tijd om daar ook naartoe te gaan. Daar staat namelijk voor ons verslaggever Misha Tromp. Ja, is het tot nu toe allemaal een beetje vlekkeloos verlopen daar? Nou, eigenlijk helemaal niet. Want gisteren is hij om 6 uur 's avonds vertrokken, voortvarend. Dat ging allemaal heel goed, totdat het 's nachts werd. Ja, toen werd het windstil. En met windstil gaan lopen windsurfen, dat is natuurlijk een probleem. Maar vanochtend stak de wind weer op en kon hij in ieder geval weer wat kilometers maken. Ja, die recordpoging loopt dus op zijn einde. Is er een laatste stand van zaken te melden? Gaat hij zijn record nog halen, ondanks die windstilte bijvoorbeeld? Nou, het oude record stond op 695 kilometer. Inmiddels heeft hij in ieder geval al meer dan 700 kilometer gewindsurfd. En hij wilde natuurlijk 800 kilometer. Ja, dat gaat vanwege de windstilheid niet lukken. Maar wat wel is gelukt, is in ieder geval geld ophalen voor het goede doel. En dat is, die teller staat in ieder geval op €32.000. Kijk, dat is een mooi bedrag. Misha, dankjewel. Hockeyster Imke Verstraeten uit Hulst keert terug in Oranje. Ze is geselecteerd voor 8 duels in de FIH Pro League. 2 van die wedstrijden zijn al dit weekend. Dan speelt Oranje tegen Ierland in Rotterdam. Verstraeten zat bij Jong Oranje en met dat team gaat ze ook nog naar het EK eind deze maand in het Spaanse Valencia. En het ziet er wellicht wat apart uit, maar het is een beeld wat deze weken normaal was in Zeeuws-Vlaanderen. Daar werden bestuivers zoals bijen en hommels gevangen voor onderzoek. Waarbij onderzoekers vooral geïnteresseerd zijn wat voor stuifmeel de insecten bij zich hebben. Dus dat betekent, aan de hand van dat stuifmeel krijg je informatie over hoe die bestuivers gebruik maken van het landschap. Het onderzoek in Zeeuws-Vlaanderen richt zich op de aantrekkingskracht van vlas op bestuivers. De meeste bestuivers kunnen niet van vlas alleen leven, dus we verwachten dan ook pollen van andere bloeiende of gewassen of wilde flora in de omgeving te vinden. Ja, om er zo achter te komen wat er moet gebeuren om de dalende hoeveelheid bestuivers in Europa te stoppen. De zomervakantie staat weer voor de deur en dat is al lang niet meer alleen vakantie. In meerdere Zeeuwse gemeenten kunnen kinderen dan ook naar de zomerschool. Dit jaar kan dat ook voor het eerst in Capelle. En daar zijn ook kinderen van de noodopvang welkom. Beelden van een zomerschool, waar je in de zomervakantie op een speelse manier onderwijs krijgt, zodat je wat extra kennis opdoet. Zeeland kent al een aantal zomerscholen, maar straks komt er nog eentje bij. Hier achter mij, in Capelle, bij het Zaandeel. Naast leerlingen uit Capelle kunnen ook kinderen uit Rijmerswaal hiervoor worden aangemeld. Ze kunnen een programma met uitdagende opdrachten verwachten, zoals een botenrace, waarbij ze een eigen bootje moeten ontwerpen. En het ontwerpen van die boot houdt dan in dat je natuurlijk ook moet begrijpen wat je leest, hoe werkt dit, welk materiaal gebruik je. Maar daarin zie je ook elementen van rekenen terugkomen, zoals zwaartekracht, beweging, afstand meten enzovoort. Dus er komt eigenlijk op een spelenderwijs manier komt er het een en ander terug, terwijl ze met iets bezig zijn wat niet lijkt op de rekenboekjes. En om ook asielzoekerskinderen die in de noodopvang in Capelle verblijven mee te kunnen laten doen, komt er een aparte taalklas. Het idee ontstond van, maar wacht eens even. Er zitten kinderen
nu al vanuit de noodopvang in de taalklas in Goes. Die stopt, die gaat in de zomervakantie niet door. Dus wij zetten een compleet onderwijs neer, een compleet soort van school. Hoe mooi zou het zijn als we naast de zomerschool ook een taalklas zouden kunnen formeren. Want dan kunnen ze meebewegen en meeliften op datgene wat we eigenlijk nu al ontwikkelen. Ja, dat is natuurlijk een win-win situatie. De 11-jarige Saria woont in de noodopvang. Zij volgt nu ook al onderwijs in een taalklas en zou daar in de zomervakantie heel graag mee doorgaan. Okula nasıl gitmek isterim? Tabii ki de özlem bulunacak ve okula geri geldiğimde çok mutlu olduğumu düşüneceğim. Een mooi plan, maar er is nog een financieel open eindje. Want de hoop was dat de gemeente Capelle een duit in het zakje zou kunnen doen voor de zomertaalklas. Maar die zegt hiervoor geen geld vrij te kunnen spelen. Nu is het dus zoeken naar andere manieren om deze te bekostigen. Ik ben heel erg benieuwd waar we uiteindelijk uit gaan komen. Dus het is een uitdaging, maar weet je, als je hart hebt voor kinderen, hart voor onderwijs, ja, dan wil je er gewoon alles aan doen om het mogelijk te maken. En soms moet dat dan met minder middelen. En inmiddels heeft een kerk al geld gedoneerd en hebben de bibliotheek en een lokale supermarkt ook een vorm van steun toegezegd. Voor de zomerschool kunnen 100 kinderen worden aangemeld, voor de taalklas 15. En de start is 15 juli. Voor we naar het weer gaan, nog een vraagje. Want wat ga je doen met 1 miljoen? Een leuke vraag om over te dromen. Maar voor 2 Zeeuwse voetbalclubs is het een reële gedachte geworden. Want voetballer Jan-Paul van Hekken lijkt een miljoenentransfer te gaan maken naar Tottenham Hotspur. Maar regels bepalen dat een deel van die transfersom naar voetbalverenigingen moet, waar een voetballer, en in dit geval dus Van Hekken, in zijn jeugd actief is geweest. En dat is goed nieuws voor JVOZ en Goes. De laatste club kan tussen de 2,5 en 4 ton opstrijken. JVOZ een stuk meer. Op basis van de transfersommen die nu worden genoemd gaat het op 1 tot 1,6 miljoen euro. Die kan worden bijgeschreven bij de Vlissingse club. Maar goed, zover is het nog niet, want de transfer is nog niet rond en het bedrag dus ook niet. Maar de plannen waar het geld aan besteed kan worden, die zijn er wel al. En welke dat zijn, dat lees je bij ons online. Laat ik eens positief beginnen, want er was meer zon dan de afgelopen dagen. Maar helemaal droog bleef het niet, bij maximaal 18 graden. En die wisselvalligheid die houdt morgen ook nog aan. Het start met een enkele bui, maar in de loop van de dag komt er meer bewolking en ook meer regen. En wordt het zelfs ook nog iets koeler dan vandaag. En met dit opbeurende nieuws zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu in ieder geval een fijne avond en graag tot morgen.